Welkom bij de VSV. Elk jaar sterven er op de Vlaamse wegen meer dan 300 personen in het verkeer. De VSV, de Vlaamse Stichting Verkeerskunde, zet zich mee in om dat aantal tegen 2050 te herleiden naar nul. Om te helpen om deze doelstelling te bereiken, richtte de VSV in 2016 een vrijwilligerswerking op, waarmee we sensibiliserende acties rond verkeersveiligheid aanbieden. Met deze acties informeren en sensibiliseren we in Vlaanderen over 5 grote killers in het verkeer. Gordeldracht, snelheid, rijden onder invloed, afleiding en dode hoek. Onze vrijwilligers bezoeken bedrijven, gemeenten, evenementen en scholen in heel Vlaanderen met onze tuimelwagen, de VR-brillen en de VR-mobiel. Met de tuimelwagen sensibiliseren we over gordeldracht. Met de VR-brillen laten we de deelnemers een bijna dode hoekongeval ervaren. En met de VR-mobiel maken we duidelijk wat het effect van snelheid en afleiding is tijdens het rijden met een auto. Wanneer je bij ons als vrijwilliger aan de slag gaat, bepaal je zelf de grootte en de frequentie van je engagement. Je bepaalt ook welke functie je vervult tijdens een actie. Zo kan je ervoor kiezen om uitleg te geven of om de materialen te bedienen. We vinden het belangrijk om onze vrijwilligers goed op te leiden, te informeren en te ondersteunen. Elke nieuwe vrijwilliger krijgt een buddy toegewezen en we zorgen voor een goede omkadering zoals een geschikte outfit, correcte vergoedingen, kwaliteitsvolle materialen en een goede verzekering. En we weten dat het belangrijk is om ook de innerlijke mens tijdig te versterken. Onze VSV-vrijwilligers zijn een leuke en gedreven bende met wie we een sterke bijdrage leveren aan veilig verkeer in Vlaanderen. Heb je interesse in onze vrijwilligerswerking? Twijfel dan niet om contact op te nemen.